Hoi! Hi! Dat is normaal. Oh, ik moet normaal doen. Nou, ik moet normaal doen. We gaan wat gaan we maken vandaag? We gaan een vision board maken. Ja, ik heb een souffleur nodig, hè? Dat zie je al. We gaan een vision board maken. En waarom gaan we dat doen? Omdat jij een beetje visie kan gebruiken. Nee hoor, grapje. Nee, het schijnt heel goed te zijn om af en toe een bord te maken, een vision board, met wat je doelen zijn in het leven. En dat kan je ook wel gebruiken. Ja, want ik heb geen doelen in mijn leven. Dus ik Nee. moet daar een bord voor hebben inderdaad. Ja. Dus we gaan lekker knutselen. We gaan knippen, plakken en Rommel maken? ja, mag jij weer opruimen. En we gaan kijken of wij zelf zo'n vision board kunnen maken. Dat kunnen wij. Wat hebben we nodig? Nou, omdat we er allebei één gaan maken. 2 canvasdoeken bij de Action kost 2 euro per stuk, dus echt helemaal geen drol. 2 scharen hebben we nodig. Minstens 2 tubes lijm, want wij gaan een heleboel kliederen. En een stapel tijdschriften van allerlei soorten die allemaal netjes gesorteerd lagen, maar nu niet meer. Ik heb al heel veel, zoals je kan zien. Hoeveel heb Ik werk jij? heel geordend. Dus. Ja, want nou, dat is een beetje magertjes, hè? Ja, maar jij pakt alle goede tijdschriften, dus dan blijft er niks meer over voor mij. Dat is niet waar hoor. Hij is gewoon kieskeurig. Nee, kieskeurig. Je bent te kieskeurig. Nou, knip eens even door. We zijn klaar. Tenminste, ik was al lang klaar natuurlijk. Ik ook. Wil je nog weten wat er allemaal Ja, op staat? natuurlijk. Ja, ik wil weten wat het is, wat het voorstelt. Nou, dit is dus de mijne. Te herkennen als de roze, zoals Jeroen dat net zei. Ja, het viel mij op dat je echt heel veel roze hebt gebruikt. Ja. Nou was het wel grappig, dat heb je waarschijnlijk net kunnen zien. Ik ben 3 keer zo lang bezig geweest, maar ik heb ook 3 keer zoveel eigenlijk. En ja, het is van alles wat. Het is heel veel planten, wat huiskamerdingetjes, nou heel veel mauwmauws, heel veel katten. Hier nog een wilde kat. Die Hier is nog niet een helemaal grappige. goed te zien, maar zo dat gaat beter. Ja, een wilde kat.
En ook nog hondjes, want wij willen heel graag een hond. En verder heel veel positieve quotes eigenlijk. Groene vingers, dat is een positief quote. Want die wil jij graag, die groene Die wil vingers. ik heel graag. Ja, het begint een beetje te komen. De vingertoppen zijn een beetje groen. Dus nou ja, dat eigenlijk. En hier en daar natuurlijk spekkies en chocola en uiteraard pizza. Hoort erbij. Want je hebt ook foodporn natuurlijk. Ja. Nou, dit is de mijne. De thema's die ik ontdekte toen ik klaar was met knippen zijn beestjes, muziek en toch wel eten gewoon. En inderdaad ook wat quotes ertussen. Want dat is, als je door die tijdschriften bladert, vind je gewoon heel veel quotes, dus dat is leuk. De grootste quote die erop staat is eigenlijk deze. Want je bent je ook heel ik erg ben vooral jezelf. heel erg mezelf, ja. Dus nou, pakken zitten erin, want daar heb ik wel wat mee. Gewoon gezellig samen zijn, weet je, zeeën van tijd samen en zo. En dat je selfies maakt samen. Nou, hond. Ik heb geen plaatje van een hond, want we hebben nog geen hond, maar dat komt nog wel. En Bianca, nou die heb ik al. En drums, ja, eigenlijk had ik meer... Dat je graag een drumstel wil. Nou, ik wil eigenlijk inderdaad wel graag een drumstel thuis. Dat lijkt me wel lekker gewoon. Als je thuis komt van een KUT-dag op werk of zo, dat je even gewoon lekker je uit kan leven achter zo'n drumstel. En waar moeten we hem kwijt? Weet je dat al? Nou ja, niet hier. Dan moeten we eerst verhuizen. Ik heb ook een poesje. En Marilyn Monroe, gewoon, ja, ach, die zat erin. Een vleugel, dat lijkt me ook fijn thuis. Dus we hebben een groot huis nodig. En aardbeien, want ik ben gek op aardbeien. Dat is lekker. Nou, wat vond je ervan? Nou, ik had het denk ik makkelijker gevonden als we echt gewoon één specifiek doel hadden gehad vooraf. Dus bijvoorbeeld van hoe ga ik mijn nieuwe huis inrichten of zo, weet je. Dat is echt wat concreter. Ja, maar goed, dat vind je natuurlijk ook niet in de Cosmopolitan, hè? Dat vind je niet in de Die Cosmopolitan. hadden En dan we gewoon dus woontijdschriften in dit geval. Dus dat had het voor mij makkelijker gemaakt. Wat vond jij ervan? Ik vond het leuk, maar ik vond het ook gewoon duidelijk. Ja, maar jij hebt het bedacht. Ja, nee, maar dat is echt zo. Kijk, in principe, je kan natuurlijk allerlei soorten boards maken, maar je moet het eigenlijk zien als in wat vind ik leuk, wat vind ik belangrijk en wat zou ik de komende jaren tegen willen komen eigenlijk. Foodporn. Ja, nou dat, #foodporn, je moet weten wat je allemaal tegenkomt. Nou, dat is... Ja, nou precies. Dus nee, ik vond het leuk. Het duurde uiteindelijk wel lang, maar dat kwam omdat ik eigenlijk te veel al uitgeknipt had. En ik dacht elke keer bij een tijdschrift van, ja, dit is de laatste hoor. En toen had ik hem al door, toen dacht ik, nou ik doe het toch nog Toch eentje. weer niet de laatste. Nee. Nee, daarom. Dus uiteindelijk heb je heel veel en dan gooi je heel veel op weg. Maar het is wel als je denkt van goh, ik heb tijdschriften en als ik er klaar mee ben dan wil ik er nog wat anders mee. Bewaar ze gewoon, want dan kun je dus dit soort dingen mee doen. Want het is wel geinig. Ik wil zeggen, ik koop gewoon heel makkelijk zo'n doekie ergens. En wat gaan we er eigenlijk mee doen? Ophangen boven ons bed. Ja, dat is een goeie. Ja. En Jij, toetoetlijst. helemaal niet. Jij gaat hem ophangen, toch? Ja, moet ik het weer doen? Moet Ja, ik weer tuurlijk. klussen? Moet jij weer doen. Ja, dat is in de volgende aflevering. Doei! Nou, jij kwam ook voor de wilde dieren, zag ik?